Nou, dit is dan zogenaamd mijn atelier. Ik ben nu bezig om het achterschild van de Friesland, om dat helemaal te bewerken en te beverven. Zodat het echt het idee krijgt van, nou, zo zag het er inderdaad in die periode uit. Jan Koehoorn had van bijzonder een tige bijzondere priegelhobby. Het bouwen van houten modelbouw. Het meisje van Skippen is zijn favoriet. Die achter mij, daar ben ik 8 jaar mee bezig geweest. Dat is inderdaad een heel lang squat geweest. Dit ontspant mij geweldig. Want dan zijn ze volgens op werk van, nou, ik snap het net als je daar geduld voor hebt, want op werk heeft geen geduld. Maar krijg al wie ik dan thuis en dan begon ik met het liedje Grutte grimmel die net het waan. En dat, ja, dan wie ik alles even kwijt van het werk. Dus dat wie voor mij echt een stuk ontspanning. Na al die tijd is Koehoorn nog altijd bouwende en dat zal waarschijnlijk ook neeroors worden. Nou, ik heb vaak zijn, ik krijg liever wat aan de voeten dan aan de handen en de eigen. Want dan kun je er inderdaad mee ophouden. Dan is het gebeurd. En ik word wat ouder en begin soms inderdaad ik wel eens wat te pillen. En ik zit dan ik was in een vrouw, dan moet ik ophouden, ik begin te trillen. Nou, ik even stoppen. De best iets aan het verven en ja, het wordt schitterend mooi elke keer weer. Oeren en oeren spendeert Jan in zijn atelier en daar had zijn vrouw wel vrede mee. Ik heb er eigenlijk nooit klein gehad. Volgens mij vond ik wel lekker dat ik lekker in mijn hokje zit en mij lekker ervan maken. Dus ja, nee, hier volgens mij wel het idee, nou het is nu laat klaar voor hem, let hem er maar lekker mee bezig wezen. Maar het begint langzamerhand weer een beetje uit de hand erin, want er komen weer wat te vol inderdaad.